Hallo, mijn naam is Iris en dit is mijn naamgebaar. Ik ga jullie wat vertellen over toneel en ik neem jullie mee het theater in. Leuk hoor, ik heb er echt zin in. Ik heb een tijdje geleden via de mail een kaartje gereserveerd. Wat is je naam? Ik heet Iris. Even kijken hoor. Ja, je staat op de lijst, Iris. Dat is dan 10 euro alsjeblieft. Wil je misschien ook je jas ophangen? Graag. Dan geef ik je een nummertje. Kijk, dit nummer hoort bij je jas. Momentje hoor. Ik heb dit nummertje gekregen omdat als ik straks na de voorstelling hier weer terugkom, dan kan ik mijn jas ophalen. Kijk, dat is kunst. Er zijn allerlei soorten kunst, bijvoorbeeld fotografie of beeldhouwkunst of theater. Misschien hou jij ook wel van kunst, wie weet. Veel mensen vinden kunst heel mooi. Ik vind dat schilderij heel mooi. Toneelspelen, wat is dat nou precies? Toneelspelen is doen alsof. Ik doe bijvoorbeeld alsof ik een koningin ben. Ik kijk heel deftig, ik heb een mantel om en een kroon op mijn hoofd. Maar ik ben natuurlijk niet echt een koningin. Of ik speel dat ik een poes ben. Maar ik ben natuurlijk niet echt een poes. Bij toneelspelen kan je soms heel makkelijk zien dat het niet echt is. Maar soms is dat een stuk moeilijker. Je ziet bijvoorbeeld twee toneelspelers met elkaar vechten. En die ene die slaat die andere neer. Oh, zou ze dood zijn? Maar nee, als je heel goed kijkt, dan zie je dat ze nog ademhaalt. Oh, gelukkig maar. Ze is niet echt dood. Je kunt toneel spelen in je eentje, met z'n tweeën, met z'n drieën, met z'n vieren of met een heleboel. Bijvoorbeeld toneelspelen met je hele klas. Hoe leuk is dat niet? Maar waarom speel je nou toneel? Nou, omdat het leuk is om te doen, of heel leuk is om naar te kijken, omdat het gezellig is. Ik hou heel erg van toneelspelen. Hier zijn we in de foyer. Daar kan je wat drinken. Ik heb dorst, dus ik ga wat te drinken bestellen. Nou, proost hè. Zo direct ga ik naar de voorstelling kijken. Maar nu moet ik nog even wachten. Iedereen hier zit gezellig met elkaar te kletsen. Bij toneelspelen zie je vaak allerlei verschillende emoties. Dat kun je zien aan de expressie van het gezicht.
Toneelspelers noem je ook wel acteurs. Je hebt 2 verschillende soorten acteurs. De amateurs, die doen het omdat ze het gezellig vinden en leuk om toneel te spelen. En je hebt de professionals. Die pakken het heel serieus aan en verdienen er ook hun geld mee. Acteurs hebben verschillende rollen. Een hoofdrol bijvoorbeeld, die is heel belangrijk. Dan moet je veel tekst uit je hoofd leren en ben je ook vaak op het podium. Je kan ook een andere rol hebben, een bijrol bijvoorbeeld. Dan heb je veel minder tekst en ben je ook niet zo heel vaak op het podium. Toch is een bijrol heel belangrijk. Je hebt verschillende soorten toneelvoorstellingen. Voorstellingen die je publiek heel leuk vindt, waarvan het publiek geniet en om moet lachen, dat noem je blijspel. Of voorstellingen waarbij het publiek heel betrokken is en het spannend vindt, en dat noem je drama. Wie bedenkt een toneelstuk? Nou ja, iedereen kan een toneelstuk bedenken. Je moet je fantasie laten werken, want fantasie is heel belangrijk. Ik fantaseer bijvoorbeeld dat ik vleugels heb en dat ik kan vliegen. En wat fantaseren jullie? Even denken hoor. Hoeveel personen doen er mee? Ja, ik denk zelf aan 2, een koningin en een prinses. En wat doet die koningin? Die rijdt paard. En de prinses? Nou, die loopt. En wat voor kleren hebben ze aan? De koningin heeft een hele mooie mantel en een kroon op haar hoofd. En de prinses die draagt een hele mooie jurk. Waar ze deftig in loopt. En wat zegt die koningin dan? Nou, bijvoorbeeld, koud is het, hè? En wat waait het hard? Ik doe nu net alsof ik een scriptschrijver ben die een script aan het schrijven is. Een script. Maar ik ben natuurlijk niet echt een scriptschrijver. Hoewel, ik heb voor deze DVD zelf ook een script gekregen. En toen moest ik heel veel tekst uit mijn hoofd leren. Kijk maar. Dat is nou mijn script. Nee. Hou nou maar op. Even aandacht alsjeblieft. Jij gebaart niet goed, veel te slordig. Je moet rustig en duidelijk gebaren en jij moet iets meer naar voren komen. Begin maar weer opnieuw. Ja, dat is al een stuk beter. Nou deed ik net alsof ik de regisseur ben, maar dat ben ik natuurlijk helemaal niet. Een regisseur. Wat doet hij eigenlijk? Nou, als de toneelspelers aan het spelen zijn, dan let de regisseur op en die helpt ze om goed te gebaren en ook hoe ze over het podium moeten bewegen. Die houdt alles in de gaten, zodat het toneelstuk beter en beter wordt. Ik ga fantaseren. Dat noem je improviseren. Dus even kijken wat ik hier allemaal heb.
Leuk hè, al die spullen. Bij toneel noem je dat requisieten. Oh, kijk. Ze is zich aan het schminken. Dat noem je ook wel grimeren. Kleding is ook erg belangrijk. Bij toneel noem je dat kostuums. Met een kostuum kan je laten zien wie je bent en wat je doet. Hé, wat ga ik nou doen? Juist ja, ik ga slapen, dat klopt. Ik ben heel erg moe en ik kruip lekker onder mijn dekbed. Kijk, dit is natuurlijk niet een echt bed. Dit hoort bij het decor. De kostuums, de belichting en de requisieten worden allemaal vervoerd in een vrachtwagen naar het theater. Kijk, en hier is het decor. Hoe wordt zo'n decor nou gemaakt? De decorontwerper bedenkt eerst een decor en maakt het in het klein. Dit hele kleine tafeltje wordt later in het groot gemaakt. En de belichting, die is ook heel belangrijk. Daarvoor gebruiken ze kleurenfilters. Ja, dankjewel. Is hij goed zo? Oké. Mooi hè, al die verschillende kleuren. Daardoor blijf je er naar kijken. Oh hemel, wat is dat nou? Wat een fel licht opeens. Dat is nou een volgspot. Een lichttechnicus, wat doet hij allemaal? Die zorgt ervoor dat lampen zachter of feller gaan schijnen. En die zorgt ook voor al die verschillende kleuren. Die bestuurt hij via de regeltafel. En ook via de computer. Kijk maar eens hoe mooi dat eruit ziet. De man die hier achter me zit, is de geluidstechnicus. Hij zorgt voor geluid bij de voorstelling. Voor geluid dat bij de voorstelling past. Bij de toneelgroep werken allemaal verschillende mensen. Zoals
de regisseur, de acteurs en de lichttechnicus. En dan heb je ook nog de artistiek leider. Die heeft de creatieve ideeën en geeft leiding aan een toneelgroep. Die kiest de acteurs en de regisseur en doet nog heel veel meer. De acteurs komen eerst om op proef te spelen. Dat noem je een auditie. De regisseur en de artistiek leider kijken samen heel goed en kiezen dan uiteindelijk een paar acteurs uit. En dat groepje, dat gaat dan verder. Zij gaan oefenen en oefenen, dat noem je repeteren. Ze oefenen het toneelstuk. Kijk, hier is de repetitieruimte. De acteurs en de regisseur oefenen eerst de tekst van het toneelstuk in stukjes. Zo'n stukje noem je een scène. Daarna doen ze het stuk van het begin tot het eind. Dat noem je een doorloop. Ze oefenen en als het dan goed gaat, dan komt er een try-out. Voor een klein publiek. En de mensen geven dan tips over hoe het beter kan aan de artistiek leider. En die vertelt het weer aan de acteurs. En dan oefenen ze weer en oefenen tot aan de première, de eerste voorstelling. Die is heel belangrijk, want er komen er allemaal journalisten van de krant en de radio. En er komt heel veel publiek kijken. En als alles dan goed gaat, dan gaat de groep op tournee. En dan spelen ze op allemaal plaatsen in Nederland. Als je nou wil weten waar ze allemaal spelen en wanneer, dan kan je op de website kijken. Want op de website staat een speellijst. En dan kan je zien waar en wanneer de voorstellingen zijn. Dan kies je een datum en dan moet je wel een kaartje reserveren, want anders is het uitverkocht en dat zou toch jammer zijn. Waar kan je een voorstelling spelen? Dat kan op verschillende plaatsen. Bijvoorbeeld in een schouwburg voor een groot publiek. Maar het kan gewoon ook buiten op straat. Of op het strand. Of bij jou op school, op een podium. Handtheater geeft voorstellingen in gebarentaal. Maar er zijn andere voorstellingen waarin alleen wordt gepraat. Als je daar toch naartoe wil, dan neem je gewoon een theatertolk mee. PR, publiciteit. Waarom zou je reclame maken? Nou, dat doe je zodat de mensen weten dat de voorstelling er is en ze allemaal komen kijken. En hoe kan je reclame maken? Nou, dat kan via de sociale media, bijvoorbeeld Facebook of Twitter. Of je vertelt het mensen persoonlijk dat de voorstelling er is. Of je stuurt een mailing rond. Maar je kan natuurlijk ook affiches ophangen of flyers uitdelen. Ik zal er een paar laten zien. Een productieleider. Wat doet hij precies?
Die zorgt voor de kaartverkoop en die reserveert zalen voor als acteurs willen repeteren of een echte voorstelling willen spelen. Voordat de voorstelling begint, kan je beter eerst naar de wc gaan. Want als je tijdens de voorstelling naar de wc moet, dan stoort dat zo. Dus ik ga ook maar even. Hallo, mag ik uw kaartje alstublieft? Veel plezier, hè? Ik ben dol op dansen. Zij en ik, wij dansen net als in een dansfilm. Dat was een mooie voorstelling. De acteurs gebaarden en ze dansten. En het licht was ook heel mooi. Ik heb dorst. Ik ga even wat te drinken halen. En misschien kom ik een van de acteurs tegen en kunnen we een praatje maken. Hé, hallo. Wat een mooie voorstelling was het. Met die dansen. Dank je wel. Oh, sorry hoor, mijn collega roept. Ik moet er weer vandoor. Dag. Wat leuk zeg, om haar tegen te komen. Hé, wat is dat nou? Dat is een reactieboek. Daarin kan je opschrijven wat je van de voorstelling vond. Of je die leuk vond, mooi of helemaal niet mooi. Ik schrijf ook even wat op. Waarvan wordt toneel eigenlijk betaald? Nou, je kan geld aanvragen bij een fonds. Dat noem je subsidie. En van dat geld kun je bijvoorbeeld de acteurs betalen, kleding laten maken of het vervoer betalen van alle spullen naar het theater. En wie is daarvoor allemaal verantwoordelijk? Dat is de zakelijk leider. Zo zeg, dat was echt een hele leuke voorstelling. En ik ga nu even mijn jas halen. Vond je het mooi? Ja, zeker. Tot ziens, hè? Ik hoop dat jullie heel veel hebben geleerd en hebben gezien over wat toneel is. Nou, ik ga er weer vandoor. Dag!